Brigitte, als je nou René zou moeten omschrijven, hoe zou je René omschrijven? Nou, René is een hele harde werker met heel veel talent. En daarnaast is het een ontzettende liefheid. Ja, ik word nu even serieus. En hij heeft ontzettend veel humor. En dat vind ik heel belangrijk in een man. Kijk, hij is natuurlijk knap, alles erop en eraan. Het is helemaal dik voor elkaar show. Maar het is wel belangrijk dat iemand ook gewoon wat te melden heeft en een beetje humor. En humor, dat heeft hij. René, je begint een beetje te blozen. Ja, ik krijg het warm dan. Ja, ik krijg altijd heel veel complimentjes van Brie. En ja, dat doet me heel erg goed. En doe ik aan de andere kant ook weer terug, hè? Dat weet ik toch. René, als jij 2013 zou moeten omschrijven... Voor mij een heel mooi jaar. Ja, al die dingetjes, die liedjes voor andere mensen geschreven. Voor mezelf een paar mooie platen gemaakt, mooie clipjes gemaakt. En voor de verder rest gewoon lekker gehobbyd heel het jaar door. Want ik zie het nog steeds niet als werk. Ik doe het met heel veel liefde en plezier. Nou, volgend jaar alweer een jaar of 10. En ik hoop dat ik op deze manier nog heel lang verder kan gaan. Hoe ga jij de feestdagen doorbrengen? Nodig je Brigitte uit aan de kersttafel? Dan zet ik ze onder de kerstboom, dan laat ik ze mooi liedje zingen onder de kerstboom. Dat lijkt me wel iets. Hij moet nog een mooie ballad schrijven voor me. Dus hij krijgt het heel druk. Maar jij hebt in het verleden een mooie kerstliedjes gezongen. Ik heb wel zwaar wat kerstliedjes opgenomen, ja. Ik zou wel eens een keer een kerstalbum willen maken. Ja. En misschien in combinatie met andere artiesten, met Brie en Frans Bauer. En wie hebben hier nog meer allemaal rondlopen? Dat lijkt me een heel goed plan. Dus voor 2014 staat op jouw agenda een kerstalbum. Dat is een goed idee. En het eerste duet is geboren nu, hè? Ja, ik kan niet wachten. Ik zit al de hele tijd te zeuren. Ik wil samen wat met hem opnemen. Maar jij hebt het voor elkaar gekregen. Dus het lijkt me wel een goed plan om een Nederlandstalig album te maken. Nieuw. Met nieuwe liedjes. En dan met alle artiesten die we een beetje in Nederland hebben. Dus artiesten die nu kijken, volgend jaar, ze kunnen bij jou terecht, wordt het een mooi album. Gaan we doen. En ik zet een mooie piek op mijn hoofd. Of doe jij dat? Dan zet ik een rode muts op. Ja. En als het dan niet goed gaat, dan roep ik ho, ho.